vanmiddag nog wel noffelijk waar hier in Haans. Er zitten er aardig bij en dan kun je nog even boeten zitten. Kun je nog even wat wan, hoewel de temperatuur natuurlijk onder lege kant weer. Maar in de Leiden wie het best uit te houden. Dat zal mooi oorzaken. Joen en vannacht staan gewoon meer en meer bewolking. Eerst nog opklarings en uiteindelijk een koude nacht maar zo'n 4 of 6 graden. En dan later vannacht ruimt het ik alles een beetje. En de wind komt uit het oosten en noordoosten maar zwak of matig. Morgen dag en dag maar uit een trog Rijn, lichte Rijn. Ik wil weer droge perioden, vooral in de midden. En de temperaturen die binnen echt leeg. Het wordt een koude dag, een kille dag. En daar maar 11 of 12 graden. Gewoon wij soort zijn 18 wezen matten. Ja, en de wind die komt uit het oosten en noordoosten maar. Die zal matig op vrij krachtig wezen. De vrij krachtige wind tijdelijk in het waardgebied. En dan krijgt het waarlijk wat een onleig karakter. En dan lijkt het meer rest als simmer. We zeggen vooruit, manje, tiesje, waasje, een aantal buien, buikjes. Ik wil dus even de zinnen erbij. En ik denk dat die zinnen nog aardig te vast komt. Vooral in het kustgebied en het waardgebied. En in het waardgebied ik het meest droege waar. De temperaturen die zullen eerst nog om en bij de 13, 14 graden liggen. Maar die rennen staren gewoon op tiesje en waasje richting 15 of 16 graden. Maar dat is nog altijd te koud voor de tijd van hier. Maar nu waasje gaan we op naar de 19 of 20 graden. Het blijft wel weer. En we moeten manje maar weer even in het waarsje.